Huh? White juice. Yeah, man. It's Bolabi. I got. Go green. Ik is een fighter, ze hebben die titel, zoek mijn naam op, bannen die bijbel, ik zoek elkaar, ik hou niet van leiden, laat mij leiden, doe echt wat die graaf, hij denkt zo, jij kan niet gloeien, jij kan niet gloeien, jij rijdt kloot, jij rijdt twee sisa. Alla, maar over het trap, alla, maar wie ik kan dat, mogen we eten, zoek geen buurt, hele zo heet, ik hou niet van lachen, maar ik kan klappen niet. Ik zie je spijnen niet, ik moet die raken niet. Zeg je daar niet even zien toe, ze steekt die OG. Ik zal nooit zien wat ze zien, die pantai, je slaat die kapatini. Satsami Bolabi, Satsami Kiri Bolabi. Aki, Atutu was pas net fes, was net precies op je trek. Dan zegt zij kan aan coolip, als net beter steekt ze sniff. Jullie pussies kan ik check. Ik denk ik zeg niet, ik